We hebben je laatst bij ons op de zaak gehad en daar had je een lekkere pot gin meegenomen. Jazeker. Ja, ik wou iets meenemen voor jullie. Omdat jullie supporten mij zo goed. En dan denk ik van ja, dan verdient het ook wel eens een keertje iets anders. Ben jij een zoete kou? Ja, toch stiekem wel een beetje, ja. Maar daarom vind ik het ook zo leuk om iets uit de Betuwe mee te nemen. Want daar kom ik dan vandaan. Nou, we hebben een single klaar liggen. Daar zit ik even over te twijfelen, want ik ben zelf aan het schrijven. Dus het is door Dennis Erhardt geschreven. En dan moet ik even kijken, het is een beetje ook weer ertussenin. Het is niet een langzaam nummer. Dat vind ik ook een heel erg mooi nummer. Dat is ook door John Deerne geproduceerd en Dennis Erhardt geschreven. Maar ik vind het eigenlijk ook wel leuk om zelf dan, omdat ik zelf aan het schrijven ben, wil ik eigenlijk ook wel dat doen. Dus het is nog even twijfelen wat ik precies ga doen. Maar dat hoor je dan heel snel. Ik vind dat het nummer Ticket naar de Zon nog wel even door kan blijven draaien. Omdat het natuurlijk is, geef mij maar een ticket naar de zon. En die zomerse sferen, dat mag nog wel even doorheen. En we gaan er sowieso dat zo snel mogelijk weer verder uitbreiden. Na de zomerperiode, als we allemaal op vakantie zijn geweest, dan kunnen we natuurlijk geen ticket meer naar de zon boeken. Nee, dan wordt het natuurlijk weer wat anders. Ik heb dat is het tipje van de sluier, die heet Kleine Dingen, maar ik weet niet of dat het dan wordt. Of het dan toch nog iets anders wordt. Dus ja, dat is de eerste keer dat ik dat dan zeg, dus wie weet hè.